Het muziekstuk is een mijlpaal in de jazzgeschiedenis en werd in 1977 gespeeld door onder andere Leo Kuipers en Willem Breuker. Grote namen in de jazzwereld. En het werd een hit. Het culturele aanbod in Zeeland was niet groot. Dat was redelijk minimaal, met alle respect voor mensen die daar toen bezig waren. Maar er kwam ineens gewoon een vrij groot nationaal-internationaal project. En dat werd ook een heel beroemd project later. Met de LP en de film die daarvan gemaakt is en die je ook nog steeds op YouTube kunt zien. De Zeeland Suite was en is geïnspireerd op verschillende Zeeuwse locaties, zoals bijvoorbeeld Neeltje Jans en de Hedwiegepolder. En in 35 jaar is er meer veranderd dan je zou denken. Ik denk dat er in Zeeland heel veel veranderd is. En dat Zeeland in de jaren 70 heel ongerept was. En dat wij nou meer ons best moeten doen om de ongerepte plekken te vinden. Gaan we dat horen straks in het nieuwe stuk? Nou ja, dat Hedwiegenstuk, ik weet niet precies wat ik ervan moet denken. Maar we staan in feite met doel achter ons te spelen in een hele mooie polder. Die over 3 jaar of zo niet meer bestaat. En dat is al een aardig bizarre omgeving. En ik vraag me af in hoeverre dat ook in de muziek door zal klinken. Maar dat weet ik nog niet. De Zeeland Suite Revisited is gecomponeerd door Jeroen van Vliet, de kerstverse winnaar van de Buma Boy Edgarprijs. Maar of deze versie net zo'n hit gaat worden als die in 1977? Nou, ik hoop van wel, maar ik denk het niet, omdat er gewoon veel concurrentie is. Maar het blijft gewoon wel staan dat het vrij uniek is. Dat je gewoon nieuwe muziek maakt met nieuwe muzikanten in een heel mooi oud landschap waar de monumenten er niet om liggen, waar het landschap er niet om ligt. En iedereen is toch wel onder de indruk dat dat zomaar weer even kan. Ik zelf ook. Publiek is welkom op zaterdagmiddag op het Dorpsplein in Nisse en zondagmiddag op het Nollehoofd in Vlissingen.